Vrienden, in het evangelie Lucas 17, de Heer geneest 10 melassen. En toch, alleen één daarvan komt terug om hem te bedanken. Wat betekent dit verhaal? Eerst 10 melassen. Waarom 10? In de Heilige Schrift staat nummer 10 voor volheid. Bijvoorbeeld 10 geboden, 10 bruidsmeisjes die de bruidegom tegemoet komen. 10 melassen staat voor de wereld. De hele wereld wordt door de Heer genezen en ontvangt elke keer opnieuw zijn gaven. En toch, waarschijnlijk alleen één klein onderdeel daarvan dat erkent en hem aanbidt. Laten we tot deze dankbare mensen behoren.